Het wordt een groot eerbetoon aan de talentvolle zanger en producer Johnny Hoes. De Nacht van Johnny Hoes op zaterdag 16 augustus aan het Bassin belooft een groot spektakel te worden. Vandaag maakte de organisatie in de legendarische Telstar Studio aan de Uilenweg de artiesten bekend die zullen optreden. De presentatie was in handen van onder andere de zoon van Johnny Hoes, Adriaan Hoes, en muziekpresentator Willy Oosterhuis, die de presentatie van De Nacht van Johnny Hoes ook op zich neemt. Als we nou eens de 100 grootste hits uit de Telstar Studio pakken, wat krijg je dan? En dan wordt het verrassend. Want wat blijkt dan? De legendarische Telstar Studio is nog steeds operationeel. Zoon Adriaan Hoes is nog steeds actief. Er is inmiddels een nieuwe lichting Telstar Talenten, zoals Milan Milano en Margriet en Jeronimo. Ook zij zullen acte de présence geven tijdens de Nacht van Johnny Hoes. Maar het gaat vooral om de muzikale toppers van toen. Anneke Greunlo, Henk Wijngaard, Danny Christian hebben gezegd te komen. Evenals de popbands van weleer, de Classics, Masada en de King of Country, Dick van Altena, die de aanwezige pers trakteerde op een stukje muziek. Every time I hear them big wheels roll, I'm thinking of the girl I left behind. Naast de programmering van De Nacht van Johnny Hoes werd door Adriaan het logo van het evenement onthuld. Ik heb ook begrepen dat ik daarom het logo mag onthullen van mijn vader. Mijn vader had dus gehoopt op een standbeeld. Dat is er tot op heden nog niet van gekomen. Maar wat zouden jullie zeggen van dit schitterende logo van De Nacht van Johnny Hoes? Hier is het! Het logo is geïnspireerd op de foto van Johnny Hoes uit de hoogtijdagen van De Lach en de Traanshow. De 100 grootste hits uit de legendarische Telstar Studio passeren op zaterdag 16 augustus de revue. Een DJ leidt in een 5 uur durende show het publiek van 100 naar 1 met diverse live acts op een groot podium. Een standbeeld voor de koning van het levenslied zat er niet in, maar Weert is Johnny Hoes niet vergeten. Hij wordt geëerd met dit muzikale spektakel. En wie weet wat er nog in de toekomst ligt. In 2017 zou hij 100 jaar zijn geworden. En dat jubileum zal ook groots gevierd gaan worden. Is dit alles? Geld is alles.